Bol.com. Nee. De Hema vind ik wel heel leuk. Ja, zo'n goeie. Echt Hema. Hi allemaal, welkom bij Fem. Ik zit vandaag weer met een andere achtergrond, want ik ben nu in mijn hotel aan het filmen in Austin, in Texas. Daar ben ik gisteren aangekomen, dus ik vind de achtergrond zelf niet heel mooi, maar het was even niet anders. Vandaag ging ik googlen op allemaal leuke tags om te kijken wat misschien een leuke tag zou zijn om op te nemen, want dat heb ik nog nooit gedaan. En toen kwam ik uiteindelijk uit bij de Nederlandse tag, gewoon Nederlands tag. Ik weet niet precies van wie die is. Ik heb het gevoel dat gewoon Marieke hem gemaakt heeft, maar dat weet ik niet zeker. Dus nou ja, als jullie dat wel weten, laat even een comment achter. Maar dat leek me leuk om te doen, vooral omdat ik eigenlijk dus niet echt in Nederland ben. En altijd aan het reizen ben, vind ik het altijd juist grappig om Nederlandse dingetjes te doen. Want ik ben natuurlijk gewoon Nederlands en ik ben ook gek op Nederland. Dus ik vind het wel leuk om deze tag vandaag op te nemen. Ik heb hem zelf nog niet echt gezien op YouTube, dus het leek me wel leuk om te doen. Dus laten we snel beginnen. De eerste vraag is, wat is je favoriete stamppot? Om heel eerlijk te zijn, lust ik echt gewoon geen stamppot. Ik vind het super vies. Ik kom uit Leiden en in Leiden vieren ze elk jaar 3 oktober. En dan moet je altijd hutspot eten. En dat moesten wij dan ook altijd elk jaar thuis eten van onze ouders. En ik vond dat zo smerig. Dus ik ben niet echt een groot fan van stamppotjes. Dus dat eet ik in de winter ook eigenlijk nooit. De volgende vraag is, welke Nederlandse feestdag vind je het leukst? Even denken, wat hebben we allemaal? Koninginnedag, Bevrijdingsdag. Wat zijn echt een typische Nederlands? Ja, toch wel. Ik vind Koninginnedag wel echt heel erg leuk. Ik ga zelf meestal niet echt naar festivalen of festivals of feesten. Maar ik ga wel vaak gewoon de stad in, want ik woon in Amsterdam. Dus gewoon naar marktjes en zo. Of naar het Vondelpark of dat soort dingetjes. Maar ik vind het wel echt super grappig dat iedereen in het oranje gekleed gaat. En dat heel Nederland gewoon all out gaat voor zo'n feestdag. De volgende vraag is, wat is volgens jou het leukste plekje in Nederland? Mijn lievelingsplek in Nederland is toch wel Amsterdam. Ik woon nu zelf 6 jaar in Amsterdam. En ik vind het echt super leuk. En ik vind de gracht heel mooi. En de mensen vind ik heel erg leuk. En ik voel me er echt heel erg thuis. En ik ben ook altijd heel blij als op Schiphol landen. En dat ik dan gewoon lekker in Amsterdam eventjes ben. Amsterdam is wel echt mijn lievelingsplek in Nederland. Wat is mijn favoriete accent? En doe een stukje na. Mijn minst favoriete accent is Amsterdams, denk ik. Ik vind Amsterdams accent in ieder geval niet mooi, maar dat was de vraag niet. Ik vind het leukste accent in van Nederland wel echt Haags. Ik heb 6 jaar in Den Haag gewoond en ik heb daar ook op de middelbare school gezeten. Dus volgens mij heb ik ook nog steeds een beetje een Haags accent. Alhoewel ik altijd probeer om gewoon ABN te praten. Maar ik hoor best wel vaak van mensen in Amsterdam van, oh, kom je uit Zuid-Holland of Den Haag. Wat niet zo is op zich, maar ik heb blijkbaar wel een beetje een Haags accent. Maar even denken, wat kan ik in het Haags zeggen? Hoe is het met jou dan, gozer? Dat soort dingen zeggen ze in Den Haag. Ik klink echt als een volledige debiel. Dat is mijn beste poging, Haags. Welk woord is volgens jou typisch Nederlands? Typisch Nederlands woord. Een typisch Nederlands woord vind ik boerenkool. Welk typisch Nederlands gebruik vind jij het leukst? Ik weet niet echt of het een gebruik is, maar mijn favoriete bezigheid als ik in Nederland ben is drop eten. Ik ben echt, ik mis drop nu ook zo erg. Ik ben nu 4 weken in Amerika, dus ik heb 4 weken geen drop gegeten. Nee, dat is niet helemaal waar, want ik heb wel gewoon drop meegenomen, zo erg is het. Maar die is op. Ik wil er niet eens over praten eigenlijk, zo erg mis ik drop. Dus drop eten en het liefst hele zoute samyak drop. Welk Nederlands gezegde is jouw favoriete gezegde? Mijn favoriete Nederlandse gezegde is, na regen komt zonneschijn. Er is 1 Nederlands gezegde die ik wel vervelend vind en dat is, doe maar normaal, dan ben je al gek genoeg. Dat vind ik altijd een beetje stom, want ik vind dat je precies moet doen waar je zin in hebt. En als jij geen zin hebt om normaal te zijn, dan moet je dat lekker niet doen. Wat is je favoriete winkel van Nederlandse bodem? Ik zit aan fashionwinkels te denken, maar ik zou even niet zo 1, 2, 3 weten welke fashionwinkel van Nederlandse bodem ik nou echt heel vaak shop. Ik vind de Hema zelf heel erg leuk. Ik vind echt, ik kan daar echt helemaal losgaan met van die... met notebooks kopen en pennen en allemaal kantoor- en organisatiespullen. Dus ik denk dat ik de Hema is wel een van mijn favoriete winkels. Wat is jullie favoriete Nederlandse winkel trouwens? Ben ik wel benieuwd naar. Laat even een comment achter hieronder met wat je favoriete Nederlandse winkel is. Wie vind jij de leukste BN'er? Michiel Huisman. Wat vind jij het mooiste en of leukste Nederlandstalige liedje? Ik vind heel veel nummers van de jeugd van tegenwoordig wel heel erg leuk.
heb niet echt een favoriete. Ik vind, er is één liedje, Stil in mij heet het. Ik weet niet of het, ik denk dat het van Bluff is, maar volgens mij is het van iemand anders. Ik weet het niet precies, maar ik denk dat jullie wel weten over welk nummer ik praat. Dat is echt een super mooi nummer. Haring ja of nee? Nou, dat is echt, daar kan ik echt heel kort over zijn. Dat is echt nee. Ik vind haring zo smerig. Dus dat is niet echt heel erg Nederlands van me, maar ik vind het gewoon niet lekker. Nou, dat was de tag. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik vond het in ieder geval super leuk om hem op te nemen en over allemaal Nederlandse dingen na te denken nu ik hier in Amerika ben. Het lijkt me leuk als jullie ook de tag doen. Dus als jullie dat gaan doen, laat dan even ook een berichtje achter. Stuur mij even ergens een bericht dat je hem gedaan hebt. Dan kan ik dat kijken. Dat vind ik echt super leuk. En bedankt voor het kijken allemaal en tot de volgende keer.